Doet natuurlijk je stem en de stemklank. Het behandelprogramma richt zich op het trainen van de resonans. Dat is meer vrouwelijk. Melodie en intonatie. Dus een vrouwelijke stem heeft meer variatie en toonhoogte in de stem dan een mannenstem. Daarin onderscheiden de stemmen zich ook erg. Logopedie kan zich daar heel goed op richten en dat behandelen. En de articulatie. Een mannenstem heeft een wat loggere articulatie. En een vrouwenstem is wat pittiger en wat lichter. En dat kun je met behandeling, met logopedie, heel goed aanpakken. Daarnaast zijn de auditieve oefeningen. Het is heel erg belangrijk om het verschil tussen een mannenstem en een vrouwenstem te herkennen. Dat was natuurlijk net met het filmpje ook al duidelijk te horen. Alex Klaassen, de cabaretier, liet heel duidelijk zien of horen hoe een mannelijke stem klinkt ten opzichte van een vrouwenstem. Dat is natuurlijk in zang zo, maar ook in spreken. We beluisteren binnen de behandeling verschillende stemmen. Er zijn meerdere opnames van mannenstemmen, vrouwenstemmen. En we laten de cliënt luisteren, ook zelf zoeken wat ze mooi vinden. En hoe ze hun eigen stem eigenlijk zouden willen horen. Daarnaast leren we ze natuurlijk verschillen waarnemen tussen vrouwen en mannen. En daarbij, wat ik net al zei, de resonantieoefeningen. Het verschil horen tussen resonansgebruik, een beetje de brom die mannen hebben, die willen we er wat meer uit hebben, dat het wat lichter wordt. Dus meer naar middenregister en de kopresonans. Dat maakt een stem vrouwelijker. En toepassen van de kopresonans. Ja, eigenlijk vertelde ik het net al inderdaad. In combinatie met juiste toonhoogte. Yes. Nou, de oefeningen voor intonatie en melodie, die waar ik het net over had. Ook daarin weer vooral veel auditieve oefeningen. Het verschil horen tussen een mannenstem en een vrouwenstem. Als je je bewust bent van het verschil, kan je het al een stuk makkelijker veranderen. En daar helpt een logopediste dus bij. En we bouwen het op zodat je zelf gebruik kan maken van een levendiger intonatiepatroon en wat minder monotone, wat mannen meer hebben, monotone. Dan de oefeningen voor de pittige articulatie. Het leren waarnemen weer van verschillen tussen vrouwelijke en mannelijke articulatie. En het aanleren dus van wat meer een lichtere articulatie, voor de mond, pittiger. Het klinkt net even wat anders dan een mannenstem. En dan de laatste, die had ik net nog niet genoemd, maar is ook een belangrijk onderdeel van de behandeling. Er is een verschil tussen mannen en vrouwen in lachen en hoesten. Bij de man klinkt dat lager. Ja, dat is misschien onbekend voor sommigen, maar ook daarin kan je... dat is ook iets wat anders klinkt en het lachen ook. Een mannelijke lach klinkt heel anders dan een vrouwelijke lach. En wat volgens mij niet op deze sheet staat, maar wat ik nog wel even wil vertellen, is ook taalgebruik. Mannen hebben een ander taalgebruik dan vrouwen. En vaak daaraan kan je ook wel horen, soms kan iemand een hele mooie vrouwenstem aanleren. En dan toch in bepaalde vloekwoorden of bepaald taalgebruik dat je hoort, dit is nog wel heel mannelijk en dat moet op een andere manier als je een vrouwenstem wil laten horen. Hoe wij behandelen wordt op het algemeen gewoon voor zo goed vanuit zorgverzekeraars. Eerst wordt het eigen risico aangesproken, maar dat is eigenlijk voor alles hier in Nederland. Really, you're supposed to go. Exactly. We all love magic, so that's why everybody moves to the front whenever there's a magic show, so they can see how it's done. Yeah. Well, let me tell you, you cannot see how it's done, and I'm going to make sure I pronounce this name right. As well. So I want you, 500 people that's in this room, I know there's 500 in here. Isn't there 500 in here? Yeah!
Thank you very much. Thank you very much. A fabulous magician who's just come in to do this, especially for the lovely Lisa and the very lovely Irma. They're great friends as well. Please welcome Alexander Copeland. Thank you so much, Ken. Hello, it's a pleasure for me to be here, and I want you all to imagine that you have seen a magic show of around about 2 hours, and we are in the end of the magic show. We are doing the encore, because what I'm going to show you now, I normally do in the end of the evening, as the last act. And I think it's a perfect spot and a perfect occasion today to show you my personal picture of life. My picture of life is an act which is like many things whose beauty and meaning you sometimes only see when you're looking back. I wish you much fun, René. Because like this old Japanese game, which fills its frame to the brim, we all build a picture of ourselves. A picture full of the pieces that fulfill our life. Beginning with the first one, with our birth, followed by our first love, the shelter of friends and family, the adventures and trials, the journeys, all the living places that are changing and are only reachable in our mind and our memories. Farewell of a good friend. All the things that make us us. All the things that make us human. All our hope and our dreams. It is our aim to put all these pictures again into balance, the balance of color, shape, and substance. Just like so. It is for us to balance all these pictures free of self-deception, so that we are in balance between our view and the view of our surroundings. Sometimes when we think everything is perfect, in this moment when we just think it's like a birthday, like an anniversary, like New Year, when we want to stop time, in these moments, the next piece happens to lay just before you. The next piece, which doesn't seem to fit our picture. But if we view a little bit closer, we will see that this piece belongs to us. That we have to draw a new picture of life. A new picture where the seeker becomes an explorer. The picture which shows us that there's only one hole torn in, which can only be filled by the piece itself. But during our lives, these adventures, these tasks, these problems sometimes, they get bigger and they get more heavier. But we also grow inside, and so we take the biggest problems and transfer them into happy moments. We put them directly there where they make us bigger inside. We keep on drawing because we stay a drawer our whole life. A drawing on the way to be a picture. We keep on dancing for a picture, so one day the picture is gonna dance for us. It is for us to keep growing inside, to keep this power and wish to get bigger and bigger. Even though we're not getting bigger outside, inside we have to shine like our picture itself. Our picture which is shining right above the frame and fills it right to the corner till the end. Wow.